Jade Anna neemt een ingrijpend besluit over haar gezondheid. Jade deelt dagelijks hoe ze hard werkt voor haar gezonde levensstijl. Ze let enorm op haar voeding, maar probeert daar ook voor te zorgen dat het vol te houden is, door af en toe te genieten van fastfood en ijsjes. Ook lichaamsbeweging speelt een belangrijke rol in haar routine. Zo gaat ze vaak in de ochtend lopen en probeert ze meerdere keren per week naar de gym te gaan. Maar toch ging het een tijdje geleden minder goed met Jade. Na haar break-up met Gio had ze veel stress, waardoor ze niet meer ongesteld werd en zelfs dunner haar kreeg. Voor Jade was dit het moment om extra goed voor zichzelf te gaan zorgen. Sindsdien gaat het gelukkig een stuk beter en zijn haar gezondheidsklachten verdwenen. Toch heeft ze de laatste tijd af en toe een vol hoofd en kan ze naar eigen zeggen wel wat hulp gebruiken bij het op een rijtje zetten van alles, vertelt ze in haar weekvlog. Ongeveer een maand geleden was het dan zover. Jade had voor het eerst een afspraak bij de psycholoog. Ze benadrukt dat de afspraak helemaal vrijblijvend is en dat ze vooral gaat om het uit te proberen. Ze merkt dat haar hoofd soms wat vol zit en ze die dingen graag een plekje wil geven. Maar dit is niet de eerste keer dat Jade Anna naar de psycholoog gaat. Ze vertelt op haar Instagram story dat ze vroeger vaak met haar zusje naar de kinderpsycholoog is geweest nadat haar ouders waren gescheiden. Het viel de 6-jarige Jade destijds erg zwaar. Maar tegenwoordig is ze vooral blij dat zowel haar vader als haar moeder opnieuw gelukkig zijn in de liefde. En ook Jade zelf is sinds eind 2023 weer gelukkig in de liefde met de 22-jarige profvoetballer Kenneth Taylor. Onlangs posten ze een foto samen waarop te zien is dat het stelletje nog steeds dol verliefd is op elkaar. Het nieuwe voetbalseizoen is weer begonnen en de vriend van Jade is weer compleet gefocust om zijn club Ajax naar het kampioenschap te voetballen. En Jade zal hoogstwaarschijnlijk meerdere wedstrijden bijwonen om haar vriend te supporten. Samen proberen Kenneth en Jade zo fit mogelijk te blijven. En daarom zijn ze ook regelmatig samen in de sportschool te vinden. Vooral in het offseason van Kenneth, wanneer hij minder tijd kwijt is aan voetbal. En hopen dat deze nieuwe stap haar veel geluk brengt.